Ik heb iets opgetypt en nou zijn er 3, 4 sprekers al voor mij geweest. En krijg ik eigenlijk een beetje de indruk dat jullie hier worden toegesproken van jullie moeten zo gaan besluiten of weet ik veel wat. En eigenlijk wil ik het heel graag omdraaien als het mag. Ik weet niet, mag ik een vraag terugstellen? Ik weet niet of dat gebruikelijk is. Ja, dat is niet gebruikelijk. Ja, oh. De raad bepaalt de orde van de vergadering. Oké. Voor de liefhebbers en organisatoren van grote wielerevenementen in het Heuvelland was het gisteravond billen knijpen tijdens een gemeenteraadsvergadering in Vaals. Ja, het is onbeschrijfelijk wat hier vanavond allemaal gezegd en gedaan is. Je moet ook wel een beetje een soort advocaat zijn om het allemaal te begrijpen. Het college van Vaals vindt dat de toertochten overlast geven en de leefbaarheid aantasten. Zo zouden toerfietsers afval achterlaten, hufterig en gevaarlijk rijgedrag vertonen en ervoor zorgen dat bedrijven en landbouwpercelen niet bereikbaar zijn. Vanwege de toenemende overlast van wielerevenementen lag er dus een plan klaar om geen vergunningen meer te verlenen aan grote evenementen zoals de Amstel Gold Race en Limburgs Mooiste. En dat zorgde uiteraard voor veel scheve gezichten binnen de wielerwereld. Ja, dan heb je één dag of een heel weekend heel veel overlast. Heel veel mensen in de gemeente. Veel te veel. Maar dan heb je het wel beter gereguleerd dan dat je al die mensen, die 15.000 of weet ik veel hoeveel, gaat verspreiden over het hele jaar heen. En ik snap het niet zo goed. Na urenlang vergaderen kwam uiteindelijk het verlossende woord. Dan is de motie met 8 stemmen voor en 6 stemmen tegen aangenomen. Er werd een aangepast voorstel aangenomen waarbij er ruimte blijft voor grote toertochten. Alleen is het aantal wel gelimiteerd. Zo mag er maximaal nog maar 1 toertocht in de categorie 5 worden verreden. En dat is een toertocht met meer dan 5000 deelnemers. En dat zorgde enigszins voor wat opluchting. Ja, natuurlijk ben ik blij. We gaan gewoon rijden en we zijn categorie 5, maar die categorie dat moet ook van tafel. Maar ik denk dat we hierna gewoon in gesprek moeten met alle gemeentes en alles om het nog een keer duidelijk neer te zetten van hoe de toekomst moet. Want dit moeten we niet nog een keer meemaken.